Ook over het jaar 2021 hebben we een jaaroverzicht gemaakt. Het jaar waarin we nog te maken hadden met veel coronamaatregelen. We begonnen op het station van Vught. Vught heeft een stationgebouw van het type Waterstaatsstation klasse 4. Binnenkort zal dit station een grote verbouwing ondergaan. MAT 64 treinstel 466 van de Carel Foundation werd dit jaar ingehuurd voor diverse ritten. Ja, ik ga zeggen tofu. Ja. In 2021 waren de meeste VIRM-treinstellen nog te zien in de kleurstelling waarmee ze ooit in dienst kwamen. Langzaam veranderde dit beeld met een kleine variatie aan ontwerpen. Locomotief 1768 van het Spoorwegmuseum kreeg de opdracht om het Pullmanrijtuig van de ZLSM na de tentoonstelling in het museum terug te brengen naar Limburg. Dit jaar waren we ook op het station van Middelburg te vinden voor de serie Entree van de Stad. Het station zal binnenkort ingrijpend gerenoveerd worden. Hier zien we al een van de variaties in de vormgeving. De langere doorlopende blauwe banden rond de ramen gaan hier nog onderlangs in plaats van bovenlangs. En loopt nu helemaal om de deuren heen. De deuren zijn nu in het geheel geel, zodat ze beter opvallen. En op dit treinstel zien we de nieuwe Flow Livery, de nieuwe vormgeving die vanaf nu op NS-treinen toegepast gaat worden. Het station van Groningen zit ook midden in een grote verbouwing. Het opstelterrein aan de zuidzijde is al gesaneerd. Daar wordt nu gewerkt aan een grote stationstunnel. De overkapping is tijdelijk verdwenen, waardoor het oude seinhuis goed te zien is. Deze zal iets verplaatst worden. Treinen van Arriva worden van nieuwe vormgeving voorzien. Hier zien we zowel nog stellen in de oude rode kleurstelling als in de nieuwe blauwe.
Bij Rail Experts zagen we ook een verandering. Het Duitse Rail Adventure nam een meerderheidsbelang in het bedrijf, waardoor we de 9903 in een Rail Adventure jasje zagen verschijnen. Onze camera's waren ook op de Maaslijn te vinden om deze voor de elektrificatie vast te leggen, niet wetende dat dit hierna voor onbepaalde tijd uitgesteld zou worden. ...2021 is ook het jaar dat de nachttreinen weer terugkwamen, zoals de Nightjet tussen Nederland en Oostenrijk. Op 10 juli 2021 reed de VIF haar jubileumrit. VIF is de afkorting voor Vereniging voor Innovatief Euregionaal Vervoer. De bijzondere rit ging onder andere naar de spoorlijnen Weert-Budel en Sittard-Born. De 151 van de stichting 2454 Crew werd ingehuurd voor deze dag.
In september 2021 werd het evenement Den Bosch onder stoom georganiseerd. Rond Den Bosch reden diverse stoomtreinen over de hoofdbaan.